druk. Veel optredens gehad. En ook natuurlijk bezig met het uitbrengen van het album. Nummer voor nummer. Dus elke maand een nieuw nummer. En daarbij natuurlijk ook videoclips en studiowerk. Nou, ik vermaak me wel. En ook lekker veel repeteren met de band. Dus nee, wij gaan goed. Ja. Ik ga goed, ja. Het is altijd weer ingewikkeld, hè? Of solo of met bands, hè? Klopt. Ik vind dat zelf in interviews ook... We hadden dus net ook even een kort interview voor TikTok. En dan vraagt ze, ja, wat is jullie bandnaam? Dan denk ik, ja, Woelsa is een solo-artiest. Maar ik zit hier inderdaad wel met band. Hoe zit dat nou?